Lieve mensen hier in de kerk en jullie die thuis ook met ons verbonden zijn. Ik heb even mijn smartphone in de hand, want ik wil even beginnen met een vraag eigenlijk aan de doopouders. Hebben jullie al nagedacht over de vraag wanneer jullie kind een smartphone krijgt? Dat is vrij vroeg natuurlijk, als je kind nul is. Maar ik raak ermee denk ik een thema aan wat in veel jonge gezinnen best een rol speelt. Van wanneer krijgt je kind een smartphone? En ze hadden dat natuurlijk ook aan volwassenen wel eens een keertje kunnen vragen. Wanneer mogen jullie eigenlijk een smartphone hebben? Dat is allemaal zomaar gebeurd in onze levens. Die smartphone, die staat een beetje symbool voor wat in onze samenleving aan de hand is. Dat we eigenlijk altijd verbonden zijn, altijd aanstaan, altijd van allerlei informatie binnenkrijgen. De smartphone is niet meer weg te denken. Ik zou ook niet willen dat die weg was. Maar intussen merken we ook wel dat er allerlei schadelijke gevolgen zijn van het hebben van een smartphone. Die smartphone staat voor altijd en overal bereikbaar zijn, voor altijd en overal bij informatie kunnen, altijd nieuwsberichten naar je toe zien komen, een non-stop verbonden zijn met je werk, non-stop aanstaan, altijd met maar één beweging van je vinger, je duim of een andere vinger. Met één beweging kom je in een hele grote wereld met allemaal informatie en beelden terecht. En dat heeft gevolgen. We voelen ons rusteloos. We voelen ons vaak overprikkeld. En we ervaren stress. Er is momenteel een boek dat heel actueel is van Jonathan Haidt, Generatie Angststoornis. Een tijdje geleden kwam er iemand naar me toe die zei dat eventjes. Dat was jij. En ik heb het boek niet helemaal gelezen, maar ja, via internet, via Google kun je aardig wat tekst toch wel zien van dat boek. En dat gaat over het effect van de smartphone op kinderen. En ik denk, je zou ook een boek kunnen schrijven over het effect van een smartphone op volwassenen. Dus het gaat ook niet alleen maar over kinderen nu natuurlijk, het gaat over ons allemaal. En ergens in dat boek worden vier fundamentele schadeposten benoemd die het gevolg zijn van overmatig smartphonegebruik. Sociale deprivatie, dat betekent dat je steeds minder sociale face-to-face contacten hebt met mensen in de echte wereld. Het leidt tot slaapgebrek. He, als je bijvoorbeeld in je bed bezig blijft met je smartphone, dan gaat het niet goed met je slaap. Het leidt tot aandachtsfragmentatie. Onze aandacht wordt voortdurend versnipperd. En het lukt ook niet langer meer om echt gefocust te zijn op één taak. En we raken verslaafd. De smartphone en de apps die erop staan, die zijn allemaal ontwikkeld. Zodat we er graag weer naar terug gaan. Dat we vastgehouden worden door die smartphone en al die apps. Nou, voordat je bang bent dat dit een preek wordt over smartphonegebruik onder kinderen of smartphonegebruik onder volwassenen, dit wordt een preek over Sabbat. Ik ben nu zelf een paar maanden bezig met die Sabbat en erover aan het nadenken en er wekelijks mee oefenen. En ik durf wel te zeggen dat die Sabbat juist in onze digitale tijd enorm actueel en relevant is. Kijk, die smartphone staat voor de alomtegenwoordige onrust die we ervaren. En de Sabbat, die staat symbool voor ons verlangen naar rust. En ook voor Gods verlangen om ons rust te geven. En als we ons verdiepen in die Sabbat, en dat gaan we nu dus doen, dan moeten we dus helemaal terug naar het begin, naar de schepping. We hebben het gelezen in Genesis 1 en 2. Ik vind het een beetje jammer dat Genesis 1 eindigt bij vers 31 en dat dan hoofdstuk 2 begint met vers 1 tot 3. Want dat wekt een beetje de suggestie dat het eigenlijke verhaal verteld is bij Genesis 1 vers 31. Maar dat is niet het geval. Je zou zelfs kunnen zeggen dat de zevende dag het hoogtepunt is van de schepping. Hoe ik het altijd gehoord en gelezen heb, was toch wel dit, dat de schepping van de mens het hoogtepunt was. Op de zesde dag. God zei, laten wij mensen maken die ons evenbeeld zijn, die op ons lijken. En God schiep de mens als zijn evenbeeld. En hij zegende hen. En God zag dat alles wat hij gemaakt had, dat het zeer goed was. Het werd avond, het werd morgen, de zesde dag. Zeer goed staat daar voor het eerst. Daarvoor was het steeds alleen maar goed.
En dan vergeet je heel gemakkelijk dat het scheppingsverhaal nog niet af is. God gaat door met scheppen. God schept de rust. God schept de Sabbat. God schept de zevende dag die de eerste dag van alle dagen is. En dan moeten we nog even een ander stapje terugzetten. Wij lezen Genesis en Genesis hoort bij de Torah. De eerste vijf boeken van Mozes. En Torah, dat betekent wet. Of misschien is het beter om te zeggen, Torah betekent dat ons de weg wordt gewezen. Het betekent ook wel gids of onderwijs of onderricht. Ook Genesis 1 en 2 zijn Torah. Het is niet allereerst geschiedschrijving, hoewel het er natuurlijk zeker in meekomt in die vijf boeken geschiedschrijving. Maar allereerst is het Torah. Wegwijzing. Gids. En centraal in de Torah staat deze vraag. Hoe moeten we leven? Wat betekent het om mens te zijn? Die vraag is in de hele Torah aan de orde. Dus ook in Genesis 1 en 2 als het scheppingsverhaal wordt verteld. Alle wetten, alle verhalen, alle geschiedenissen, alle instructies. Het is opgeschreven om een antwoord te geven op de vraag, hoe moeten we leven? Wat betekent het om mens te zijn? En dan kan het dus helemaal misgaan als je denkt dat het stopt op de zesde dag. Dan zou je kunnen gaan denken dat de mens de kroon is op de schepping. De mens als het hoogtepunt. De mens als de baas. De mens die mag heersen over alles. En dat hebben we geweten. De gevolgen daarvan zien we dagelijks om ons heen in de wereld. We zien het in oorlogen. We zien het in de klimaatcrisis. We zien het in de uitputting van allerlei natuurlijke hulpbronnen. We zien het in het verlies van biodiversiteit. De mens is de baas. We zien het in de groeiende kloof tussen arm en rijk. We zien het in die eindeloze consumptiespiraal waar we allemaal deel van uitmaken. Wanneer de mens van de zesde dag zichzelf centraal stelt, ontstaat er een wereld waarin macht en controle en haat en hebzucht de boventoon voeren. Dat wij vergeten dat er een zevende dag is, dat is een fatale vergissing. De zevende dag, daar heeft God al scheppend naartoe gewerkt. Het doel van de schepping is nu dus niet die mens van de zesde dag, de mens die heerst. Het doel van de schepping is de zevende dag. Dat is de bestemming. De rust. De Sabbat. Het is de zevende dag die de schepping afmaakt. Die de schepping compleet maakt. De zevende dag is de dag waarop God er een volmaakte schepping van heeft gemaakt. Er zijn ook wel andere scheppingsverhalen, buiten Bijbelse scheppingsverhalen, bijvoorbeeld bij de Egyptenaren. En maar al die andere scheppingsverhalen die toen ook de ronde deden, vertellen niets over rust. Ze gaan over goden die mensen maken om voor hen te werken, die mensen maken om hen te dienen, omdat de goden zelf niet willen werken. Het zijn veel eisende goden die de mensen alleen maar laten werken en offeren. Hoe anders is de God van Israël? Hij schept de zevende dag als rustdag voor de mensen. Later in de geschiedenis van Israël wordt het zelfs een gebod. Je moet rusten op de zevende dag. En dat werd een gebod omdat mensen het al vrij snel vergaten hoe goed het was om tot rust te komen. Hoe onmisbaar dat zelfs is. Maar dat rusten op de zevende dag, hè, want we zijn nu nog in Genesis 1 en 2, dat rusten op de zevende dag, het houden van de Sabbat, is ten diepste niet een gebod. Het is ten diepste een geschenk. Het is een geschenk aan mensen die zijn geschapen naar het beeld van God.
Wij krijgen door Sabbat te vieren deel aan de goddelijke natuur, zoals Petrus daar ergens over schrijft. In 2 Petrus 1 vers 4 zegt hij: ons zijn kostbare, rijke beloften gedaan, opdat u zou ontkomen aan het verderf dat de wereld beheerst als gevolg van de begeerte. En bij die belofte zou je misschien ook wel aan de Sabbat kunnen denken, de belofte van de Sabbat. En opdat u deel zou krijgen aan de goddelijke natuur. Wij krijgen deel aan de goddelijke natuur door net als God te rusten op de zevende dag. We zijn misschien wel geen enkel moment meer beeld van God dan wanneer we rusten op de zevende dag. En zeven staat in de Bijbel ook voor volmaaktheid, voor volledigheid, voor contact met de eeuwigheid, voor goddelijke harmonie en voor heiligheid. Dat allemaal. Dat hoort allemaal bij zeven. De zevende dag is niet maar een aanhangsel bij zes scheppingsdagen. Het is de dag van de volkomen schepping. Het is de dag van de eeuwige rust. Het is de dag van de vrede die alle verstand te boven gaat. Het is de dag van de genezing van het menselijk hart. Op de zevende dag zijn we het dichtst bij het hart van God. De God die we leren kennen in Jezus Christus, die Heer van de Sabbat is. Die een God is van heil en heelheid. Een God van ruimte en rust, van liefde en licht. Een God van goedheid en genade. Ja, ook van genade. De Sabbat gaat ook over genade. Als je er even over nadenkt, dan is het heel bijzonder dat de eerste volledige dag die de mensen meemaken op aarde, de rustdag is. De eerste kennismaking van Adam en Eva met God vindt plaats op de zevende dag. De eerste volledige dag waarop de mens leeft, is de dag waarop God rust en waarop de mens ook rust. Je zou kunnen zeggen dat het hele evangelie van genade daarin al ligt opgesloten. De mensen hoeven niet eerst te werken om te mogen rusten. Hun eerste volledige dag op aarde is een dag van rust en van genade. Ze hoeven er niets voor te doen. We gaan nog even verder over dat getal 7. Want we zijn redelijk gewend aan een week van 7 dagen. Dat is een soort van zelfsprekendheid. Maar het is boeiend om te ontdekken dat in de Joods-christelijke traditie die week van 7 dagen helemaal een idee van God zelf is. Dat is natuurlijk de hele schepping. Maar het is boeiend om te ontdekken dat er geen natuurfenomeen is dat ten grondslag ligt aan een week van 7 dagen. In onze tijdsbeleving is de maand gerelateerd aan de maan. 30 dagen, om precies te zijn, 29,53 dagen. Dat is de tijd die de maan nodig heeft om een volledige cyclus van nieuwe maan naar volle maan en weer naar nieuwe maan te voltooien. 30 dagen. 1 jaar is de tijd die de aarde nodig heeft om 1 volledige omwenteling om de zon te maken in 365,24 dagen. En 1 dag van 24 uur is de tijd die de aarde nodig heeft om 1 keer om de eigen as te draaien. Onze hele waak- en slaapcyclus is hiermee verbonden. Maar in de natuur vinden we geen wetmatig verschijnsel met een duur van 7 dagen. Dat is gewoon een idee van God. Een briljant goddelijk plan. En het lijkt erop, ook op basis van eigentijds wetenschappelijk onderzoek, dat dat precies het goede ritme is voor een gezonde levensstijl. 6 dagen werken, 1 dag rust. Er is ten tijde van de Franse Revolutie, dat ligt alweer even achter ons, vanaf 1793 is er een experiment geweest met een 10-daagse werkweek. Dat was
toen een heel bewuste poging om af te rekenen met oude tradities en invloeden, waaronder zeker ook het christelijk geloof, en om een nieuwe, seculiere, rationele samenleving op te bouwen door een werkweek van 10 dagen in te voeren. Het werd een grote mislukking. De mensen raakten burn-out door de gestegen werkdruk. De suïcidecijfers schoten omhoog en de productiviteit daalde zelfs. Dus die 7e dag, dat is een briljant idee van God als schepper. Het is een zegen voor de mensen. Er staat dan ook, God zegende de 7e dag en heiligde die, want op die dag rustte hij van heel zijn scheppingswerk. Nou, dat woord zegenen, waar we nu even bij stil gaan staan, dat woord zegenen wordt hier op de 7e dag voor de 3e keer gebruikt. Het klinkt voor het eerst op de 5e dag, dat woord zegenen. Toen zegende God als eerste de grote zeemonsters en de vissen en de vogels. Hij zei, wees vruchtbaar en word talrijk en vul het water van de zee. En ook de vogels moeten talrijk worden overal op aarde. Dus dat is wel boeiend om te ontdekken. Het allereerste wat gezegend wordt op aarde, dat zijn de zeemonsters. Nou, deze zegen gaat over leven en over vruchtbaarheid. Waar God zegent, komt leven en vruchtbaarheid. Op de 6e dag schept God de mensen. Hij zegent hen ook. Wees vruchtbaar en word talrijk. Bevolk de aarde en breng haar onder je gezag. Heers over de vissen van de zee en over de vogels van de hemel en over alle dieren die op de aarde rondkruipen. Dat is dus een zegen die een stapje verder gaat. Ook nu gaat het over leven en vruchtbaarheid, maar ook over verantwoordelijkheid dragen voor de schepping. Door die samen met God te beheren en door die te verzorgen en die door die tot bloei te brengen. En dan op de 7e dag, voor de 3e keer, zegent God iets. En nu is het een dag. God zegende de 7e dag en heiligde die, want op die dag rustte hij van heel zijn scheppingswerk. Hier wordt dus geen levend wezen gezegend. Geen dier, geen mens. Hier wordt een stukje van de tijd gezegend. Een dag van 24 uur. Er is 1 dag van 24 uur in de week om te rusten en om zo zegen te ervaren. Vruchtbaarheid, vermenigvuldiging, bloei. Dat is voor onze beleving een beetje tegendraads. Wij denken dat deze wereld alleen maar verder komt als wij door blijven werken. Als wij door blijven gaan. Als we altijd aanstaan, dan komt deze wereld ook verder. Dat denken we. Wat zou er van deze wereld worden als wij zouden pauzeren? Dat kan toch helemaal niet? Maar God zegt, ja, dat is wel de bedoeling. En je zult tot je verrassing ontdekken als je dat doet, als je de rustdag beleeft, dat dat niet minder, maar meer bloei brengt. Dat het niet minder, maar juist meer vruchtbaarheid brengt. Dat het niet minder, maar juist meer zegen brengt. Want, zegt God, met een knipoog, je loopt mij dan een dag lang niet voor de voeten. Je geeft mij de ruimte om het werk te doen dat jij zelf niet kunt. Dat is de zegen van de Sabbat. Sabbat vieren en rusten is niet minder dan een oefening in vertrouwen. Dat het allemaal niet van ons afhangt, dat wij geen God zijn, maar dat God God is. De Sabbat is ook een heilige dag. Dit is de eerste keer dat het woord heilig wordt gebruikt. Er worden geen dieren heilig genoemd. Planten en bomen worden niet heilig genoemd. Het licht wordt niet heilig genoemd. De lucht wordt niet heilig genoemd. De vissen niet, de dieren niet. De mensen ook niet. Het allereerste
De allereerste keer dat het woord heilig wordt gebruikt, is voor de Sabbat. De zevende dag waarop God rust. God schiep een heiligdom in de tijd. God wijst 24 uren aan in een week en hij zegt, die zijn heilig. Die zijn apart gezet. Die zijn speciaal. Die zijn toegewijd aan iets bijzonders, aan mij en aan jouw rust. God heiligt de zevende dag. Dat hoeven wij dus niet te doen. Wij kunnen de dag alleen maar ontvangen als een heilige dag. Wij kunnen de dag inrichten als een heilige dag, of niet. De dag is al heilig. Het is een heiligdom in de tijd. Het is Gods geschenk aan mensen. 24 uren krijg je cadeau om niet maar door te doen, maar om te zijn. 6 dagen om te doen, 1 dag om te zijn. En we zijn het meest onszelf als we bij God zijn. In zijn heiligdom in de tijd. En in die heiligdom in de tijd, in dat heiligdom in de tijd, daar klinkt een stem. De stem die we de andere 6 dagen soms maar moeilijk kunnen horen, omdat er zoveel lawaai is en zoveel andere teksten en beelden. Maar op die 7e dag wordt het stil en dan horen we de stem. Ik ken je, zegt die stem. Ik heb je bij je naam geroepen. Ik heb je naar mijn beeld geschapen. En dat is goed. Dat is zeer goed. Nou, die heilige dag is de dag waarop God rustte. En daar komen we het woord Sabbat tegen. Het wordt dus vertaald met rusten, God rusten. Maar de basisbetekenis van het woord is gewoon stoppen. Rusten veronderstelt in elk geval bij ons als mensen vermoeidheid. En dat speelt als wij Sabbat vieren of als we daarnaar verlangen, speelt dat zeker ook een rol. Maar God is niet moe van het scheppen. God is gewoon klaar met werken. Het werk zit erop, het scheppingswerk is gedaan en hij stopt. Hij stopt met scheppen. God nam een dag om te stoppen. Een dag om te genieten. Een dag om te zijn. En nu moeten we niet zeggen, als God al moest stoppen, als God al moest rusten, dan moeten wij dat helemaal. Want dat is niet het punt. Ik kom nog even weer terug op die vraag die overal in de Torah centraal staat. Hoe moeten we leven? Wat betekent het om mens te zijn? Zelfs als we niet moe zijn, zelfs als we niet overprikkeld zijn, zelfs als we niet gestrest zijn, zelfs als we niet uitgeput zijn, dan nog is het antwoord op de vraag, wat betekent het om mens te zijn? Dat betekent een ritme aanhouden van 6 dagen werken, 1 dag rusten. Wij zijn volop mens als we 6 dagen doen en 1 dag zijn. 1 rustdag. En wat is dat rusten dan? Nou, dat is allereerst stoppen. Wanneer ben jij voor het laatst met iets gestopt? Of waar stop jij heel bewust regelmatig mee? Stoppen met werken? Stoppen met je zorgen maken? Stoppen met produceren? Stoppen met nuttig willen zijn? Stoppen met vasthouden? Stoppen met doelen halen, stoppen met verplichtingen, stoppen met nieuws binnen laten komen, stoppen met deadlines halen, stoppen met in beslag genomen worden door alles wat steeds maar weer alle aandacht vraagt, stoppen met verbonden zijn met alle tijd en alles en iedereen. Stoppen is dus heel belangrijk als het gaat om het leren vieren van de Sabbat. Door te stoppen zullen we verschillende vormen van rust vinden.
En we zullen mentaal wat rust vinden. We laten alle gedachten en zorgen die altijd maar door je hoofd blijven malen, we laten ze los op Sabbat. Het is stoppen met piekeren. Het is stoppen met bezig blijven met je werk, ook in je gedachten. Ik vier nou de Sabbat, maar ik vind het heel moeilijk om in gedachten te stoppen met werken. Stoppen met toekomstplannen maken. Stoppen met takenlijstjes afvinken. Stoppen met die constante stroom aan informatie. Gewoon rust in je hoofd. Vandaag de dag heet dat wel headspace. Dat is Sabbat. Het geeft ook emotionele rust. Dat je stress loslaat. Dat je je angsten loslaat. 1 dag in de week. 1 dag niet bezorgd zijn. Dat komt maandag wel weer. Sabbat is een dag om terug te keren bij de vrede in je hart. Een fysieke rust. Dat je gewoon eens een keer lekker zit en alleen maar ademt. Dat je slaapt. Gewoon lekker slapen op Sabbat. Dat je ontspant. Dat je een wandeling maakt. Dat je je lichaam gewoon even laat herstellen van alles wat er in de week is gebeurd. En spirituele rust. De Sabbat is ook een dag voor onze geest. En ik weet niet zo goed waar ik dan naar moet wijzen. Dit is mijn hoofd, hier zit mijn buik. En maar waar mijn geest zit, dat weet ik niet precies. Maar het is ook voor onze geest een rustdag. Om stil te staan bij wat ons drijft. Om stil te staan bij wat ons raakt. Om stil te staan bij wat wezenlijk is in ons leven. Om stil te staan bij God in je leven. Om te rusten aan Gods vaderhart. Om in Jezus te zijn en te blijven. En misschien is dat wel de diepste betekenis van die rustdag als een geschenk van God aan mensen. Dat je jezelf elke week terugvindt bij Jezus. Dat je hem weer hoort zeggen, want zijn stem gaat zo gemakkelijk verloren te midden van al het lawaai, dat je hem weer hoort zeggen, kom bij mij en ik zal je rust geven als je mijn juk op je neemt. Sabbat vieren is weer thuiskomen bij God, die je schepper is. Nou, voor al die dingen is tijd nodig. 24 aaneengesloten uren per week om te stoppen met werken, tot rust te komen, te genieten en God te zoeken. Tenminste, dat is het briljante idee van God. Op welke dag we dat doen, de 7e of de 1e of de 5e, dat is wat mij betreft pas in de tweede plaats van belang. Het gaat er allereerst om dat er een heiligdom in de tijd is. Dat er in onze tijd, die we van God gekregen hebben, maar die altijd de tijd van God blijft, dat er een heiligdom is in de tijd. Heilige tijd, een heilige dag, heilige rust, heilige verbondenheid. En ik hoop, lieve mensen, dat er een verlangen begint te groeien in je hart, in je gedachten, in je ziel, in je geest. Dat er een verlangen begint te groeien om de zegen van die dag te ervaren. En om die dag in de praktijk te gaan brengen. Elke week 24 uur rustdag.